Goeie en welkom bij aflevering 3 van Stagerenner. We staan hier voor het gebouw van Omroep Friesland en hier bevindt zich Jong Fries. Dat is een beetje de jongerenafdeling van Omroep Friesland. Tevens ook onze grote collega. Ik ben beneden voor het Rio Tag hier. Stagerenner, stagerenner! Kijk dat neer! Maar beginnen, die stagerenner! Dat alles verkeerd, ik heb een ballen stroom, meidje! Dus van Jong Fries, dus zit hier in je huis. Ik heb al 100 keer gedacht, ik bel je vanavond. Ik ben Laura en ik ben stagebegeleider bij Jong Fries en eigenlijk projectbegeleider. Maar we werken met stagiaires en die help ik tijdens het maken van hun content. En Joel ben ik stagiair, dus nou, wat zit er op het programma van mij? Nou, het is de bedoeling dat wat wij met Jong Fries doen, dat we de stad ingaan. Ja. Dat we in Foxpoppen, is dat als jij er niet? Jazeker, ja. Goed. Dus dat moet goed komen, denk ik. En die vraag die stel ik is die mij stage zelf bedenken, met het contentteam. Ja. En zo Shannon dat ik nog monteren kerst. Oh shit, ik ben benieuwd. Ik vind die filmpjes van je, maar die AirPods, maar de muziek, dat vind ik heel leuk. Dus misschien bij daarom Jong de Fries is vraag. iedereen vrij om te maken wat Nou. ze willen, dus Leuk. ga ervoor. Ja, we gaan ervoor. Top. Heel goed. Nou, onze eerste opdracht, wat geven we eraan? Je bent meestal vrije wat muziekselectie op dit moment. Leuk. Dus dan zie ik je naar meestal die ik zien ha. En ik is vrije wat muziekselectie op dit moment. En je kan altijd alles wel aan, dus dat vind ik dit is geweldig. Was het eerst interview of eens filmen? Wat zijn we eraan? Wat is handig? Je bent mijn stagebegeleiders, hè? Je bepalen. Ja, doe mij eerst wel even interviewen. Ja? Ja. Dat wordt wel gelijk spannend, maar gelijk in die hebben gooien. Ja, Oké. inderdaad. Maar Nou, ik ga het vooruit. gevoel als het voor kerst. Oké, ik hoop het. Daar zit je in. Wat voor muziek bestond jaren? Ja, ik zit nu gewoon op TikTok. Oh, dus je is nou gewoon op TikTok. Ach ja. Hey, wat bestond jaren op dit moment? Ik zit hier nog net ondersteunen, dus nog niks. Oh, du bent nog bezig. Ja. Ik ben nog bezig, Wat ja. we aan jaren dan? Michael Jackson. Michael Jackson? Ja. Nou, shit. Thriller. Welke van Michael Jackson? Thriller. Thriller. Oh. Ja, die ken ik ook wel. Nee? Ja, toe even. Dat was toen wel. Het is van Jong Fries, dus zit hier in je naai. Goeie. Wat ben je op dit moment aan het illustreren? Nee, die had ik geen zin in. Volgende. Deze man, shit. Dit was serieus. Hoi. Hoi. Wat ben je op dit moment aan het illustreren? Ik ben op dit moment luisteren naar Radiohead, My Creep. Is dat een beste plaat? Dat vind ik de beste plaat. Dat is Ja. mooi. Ja. Hey. Bedankt. Hey. Zo, hebben we hier, ja. Ik maak natuurlijk ook even koffie, hè, want Jim is stagiairs en ik ben Jim stagiair, hè. Dus, nou, wat maar we gaan. Ja, we hier alles ophalen. Cappuccino. En wat? Cappuccino. Kapskro gewoon op. Zo. Oh, ik ken ook een scro op zijn kaartje. Maar zoethout thee, het is direct ingewikkeld, jong. Wie er dan af drinken we gewoon thee of poeien maken of koffie. Maar je, ja. Ach, jongen, hier dat gelijk al eens zijn. Hier gelijk 4 keer op scro. Ja, dat is je aan. Dus cappuccino, 4 keer chocolademelk, rooibos thee. Ik weet net wat jij op scro had. Zoethout thee, ja. Zullen we ook een poeien maken in dat ding zetten? Ik ben een gebruiker, zonder de suiker. Eén kopje koffie. Kijk, ga ik naar zoeker mijn naam VM? Dat hoeft niet met aan het in. De vrouw met de Oh ja, klopt. Dat zei ze toen ook even mooi, hè? Dat vind ik wel sympathiek voor die. De arts eerst? Jouw feedback. Oeh, dat valt dat ding. Ja, hij is de hele laptop, daar was er al. Oh ja. Asje. Oh. Ik wist dat ik het arts ben trouwens. Het schat ik zijn. Wat vind je zoek alweer? Oh ja, poeiermalken. Wie onder ja. Wie is chocolade maken? Wat is toe? Ik chocolade. Ik kan het zelf pakken, maar ik het. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. We gaan over een stukje editen van wat we krijgen opname hebben. Althans, dat ga ik proberen, want het is première en daar had ik echt een hekel aan. Dat is een editprogramma die alles 4 keer ingewikkelder maakt dan dat het is. Waarom wil ik een spa? Oh ja, even geduld. Nee, die moet er net op. Voor muziek is het op dit moment.
Wat? Jongen, dit is echt wel heel wat. Ik snap ik wel waarom je hem zo lang edit. Dat Sammaat dan... Nou, in het vet, maar hij doet net wat wel. Hij doet zijn hoeken staat, echt dat ik scroll, dan scroll ik die kant uit. Nee, dat doet er nou wel. Krijg je het wel zon of zo? Oh, wat is dit erg. Doe maar eens echt gauw een MacBook even, dat doe ik wel. Wat is de rest Wat maar ik gewoon een Jeske bak daar als dat is handig, dat dit er in je tar ook. Gaan we thuis best dingen. Van muziek bestond, ja. Want jaren, want luisteren. Want harkje, ben je worden van. Helemaal joh. Wat je van te worden. Sorry. Taat je van het shirt. Ja, En dat is de tekening? Dan wat ik teken met dit ding eigenlijk. Ja. Eerst kleurtjes kiezen. Dat is het makkelijkste voor mij. Oh, ik krijg wat kleuren kiezen, dat leuk. De teken is helemaal niet talent trouwens. Dat is zo'n bakje en dan is het alles invullen. Ja, hoe doe ik dit? Wat heb je? Je hebt een meisje, no? Ja, wat is dit ik slecht teken, maar goed. Ik wil er niet in. Nee! Oh, je bent een... Ja. Vissen. Oh, geweldig. Oh, en bovenin kan je zien hoeveel letters als het binnen. Dat is ik ook nog. Nou, best hebben. Het einde van de stage, hoe ging het? Oh, ja. Ja, Ik dat dacht, is ik ja. ben je eigenlijk best Ja. keer. Ik was er zelf van voest. Ik vond het heel leuk, ja. Aan het einde, jou, je merkt nog even, praat ik hem achter je regen. Dat heb ik Oh. ja. Dus Nou, dat dan komt lust later ik dan nog. even net. Ja. Nou, ik denk dat het goed ding is. Ik heb even wat van die schoen. In de montage, dan moest mijn Premiere Pro nog even handiger worden. Ja. Maar dat jouwt niks. Nee. En dus het stapt makkelijk op meest gauw. Nou. Dus volgens mij is het gewoon hartstikke helle, toch? Nou, dat is mooi. Welk cijfer krijgen we? Dat is ook altijd een dingetje. Cijfer. Ja. 8,3. 8,3, ben we dik tevreden mee. Top, doen we dat. Jong Fries, mijn generatie. Dit wie dan stagerenner aflevering 2 bij Jong Fries. Wat vond ik ervan? Nou, leuk. Ik doe het natuurlijk ook wel een beetje beter van af. Dus daarom denk ik dat ik Jong Fries een 8,3. Je weet ik zonder rust, waarom je geeft dat net niet trappen in buitenspel. Zetten de omroep op een kop. Zetten de omroep op een kop.